Het evangelie van Jezus Kristus, zoals Johannes dat beschreven had. Haadstik 1. In het begin wie het Wurd er. Het Wurd wie bij God, ja, het Wurd wie God. Hij wie in het begin bij God. Alles is door hem ontstaan. Buiten hem om is niet ontstaan van alles wat bestaat. In hem wie libben. En dat libben wie het licht van de mensen. Het licht schijnt in het zuster. En dochs had het zuster daar net aan willen. Daar verschijnde een man, uitgestuurd van God. Hij heet Johannes. Hij kwam als getuige om van het licht te getuigen. Dat alle jaren troch hem te geloof komen zoenen. Hij wie zelfs het licht net, maar hij moest getuigen van het licht. Het ware licht dat elke menske verlichtet, wie op komende wij naar de wraad. Het wordt wie in de wraad. Maar hoewel de wraad troch hem ontstaan is, woe die wraad hem net erkennen. Hij kwam op zijn eigen gerechtigheid, maar zijn eigen volk woe hem net bij haar innemen. Maar die hem al bij haar innomen hebben, Herren had er macht doen om ben van God te worden. Te weten, die in hem leeuwen. Want die binnen net op natuurlijke wijze, nog uit menselijk begeren, nog uit het begeren van een man, maar uit God binnen. En het Wurd is mens geworden, en hij had onder ons wennen, vol van liefde en trouw. Wie hebben zijn glorie schoen, een glorie zat er die als eenlingszoon van zijn Heit kregen had. Johannes getuigde van hem en raap luid, dit is de man dat ik van zei, die naar mij komt, is mij dochs var, want hij weer de redder als ik. Ja, uit zijn oervloed hebben we alle keren de ene genade jafte naar de oren kregen. Want de wet is toch Mozes joen, maar de liefde en trouw binnen der toch Jezus Kristus komen. Er is net één die God ooit schoen had. De eenlingszoon van God, die het meeste is aan zijn Heit de hert, die had duidelijk maken wat God is. Dit is Johannes zijn getuigenis. Doet de Joden uit Jeruzalem, priesters en levieten naar hem stuurden om hem te vragen, waar ben je? Hij kwam de roen vooruit, zonder hem daarvoor wij te winnen. Ik ben de Messias net. Doe vragen ze hem, wat dan? Ben je Elia? Hij zei, die ben ik net. Ben je de profeet? Hij antwoordde, nee. Doe zijn ze tegen hem, waar ben je dan al? Wie moeten uw opdrachtjouwers doch uitsluitsel aan? Wat zegt je van jouzelf? Hij zei, ik ben de stem van iemand die roept in de woestijn. Slucht je het paard voor de Heer, lik als de profeet Jesaja zijn had. Daar wienen ook aangezanten van de Farizeeërs bij. Die vragen hem, waarom dopen jou dan, als jou de Messias net binnen, en lieke men Elia of de profeet? Johannes joeg haar te antwoord, ik doop mij wetter. Tussen je me in stiert een die je me net kennen. Een die naar mij komt. Ik ben te min om de riemen van zijn sandalen los te maken. Dat speelde hem aan in Betanië, aan de overkant de Jordaan, dat Johannes aan het dopen weer. Doet er de oren dat Jezus op hem takomen zegt, zei er, daar is het lam van God, dat de zonde van de wereld wegneemt. Hij is het, dat ik van zei, naar mij komt een man die mij dochs voor is, want hij weer de redder als ik. Ik hoor hem ook net, maar om hem aan Israël bekend te maken, daarom ben ik komen met mijn wetterdoop. Johannes verklaarde ook, ik heb de geest del komen schoen als een doo uit de hemel, en hij bleef op hem zitten. Ik hoor hem ook net, maar dit mij stuurd had om te dopen met wetter, die had geen mij zijn, als het een zocht dat de geest op del komt en op resten bloed,
Dan is dat de jonge die het doopt met de Heilige Geest. Ik heb het schon en openlijk verklaren, dat is de Zoon van God. De andere dag stie Johannes der weer met 2 van zijn leerlingen. En wils Jezus voorbijgang, zag Johannes hem aan en zei, daar is het lam van God. Zijn beide leerlingen jedden hem dat zeggen en kwamen achter Jezus aan. Jezus draaide hem om. Doet er zegt dat ze achter hem aankwamen, zei het zijn Herren, wat zie je me? Ze zeiden hem, Rabbi, het Joodse woord voor master, waar wij jou? Hij zei zijn Herren, kom mij, dan zullen je me het zien. Ze kwamen en zagen wat er wennen. Doe bleven ze die dags bij hem. Het wie de middags om 4 uur heen. Andreas, Simon Peter zijn broer, wie een van de beiden die het van Johannes jet henen en achter Jezus aangeen wienen. De eerste die het trof, wie zijn eigen broer Simon. Hij zei tegen hem, wie hebben de Messias, dat wil zeggen de zalfling, voen. Hij bracht hem bij Jezus. Jezus zag hem aan en zei, Jo binnen Simon, de zoon van Johannes. Jo zullen tenij Kefas neemt worden. Dat betekent Petrus, of rotsman. Doet Jezus de andere dag naar Galilea aanreis gewoer, trof er Filippus. Jezus zei tegen hem, volg je mij. Filippus weer van Bethsaida, dat Andreas en Petrus haar wenplak ek weer. Filippus trof Nathanael en zei tegen hem, dat Mozes in de wet en dat de profeten van schreeuwen hebben, die hebben wie voen, Jezus, de zoon van Jozef, uit Nazareth. Toen zei Nathanael, uit Nazareth, kan daar wat goeds bij komen? Filippus zei tegen hem, kom zelfs en zoch. Jezus zag Nathanael op hem komen en zei van hem, dat is nou eens een echte Israëliet, zo eerlijk als goud. Nathanael zei tegen hem, hoe kennen jou mij zo? Jezus joeg hem te antwoord, eer dat Filippus jou raap, zag ik jou onder de vijgenboom zitten. Nathanael antwoordde hem, Rabbi, jou bent de zoon van God, jou bent de koning van Israël. Jezus zei doe wat tegen hem, omdat ik zei dat ik jou onder de vijgenboom schoen heb, leeuwen jou zullen nog groter dingen zien. Hij zei verder tegen hem, wis weer, ik zeg je zullen de hemel open zien, en Gods engels die opstiegen en delkomen op een mensenszoon. Haadstik 2. 2 dagen later weer een brulloft te Kana in Galilea. Daar weer de mem van Jezus ek henne. Jezus en zijn leerlingen waren er ek voor de brulloft uitnodigen. En doet de wien oprekken, zei Jezus mem tegen hem, ze hebben geen wien meer. Toen zei Jezus tegen haar, let dat nou maar aan mij oor, vrouw. Het is mijn tijd nog net. Zijn mem zei tegen de lui die het beginnen, doch alles maar wat er tegen je me zeit. Nou stien er 6 tinnen wetterkroeken. Voor het wasken zat de Joden dat wend binnen. Elk koers aan 80 tot 100 mengel in. Jezus zei tegen haar, jet de kroeken vol met wetter. Ze gaten ze aan boppen ta vol. Doe zei het tegen haar, schep er nou wat uit en breng het bij de feestlieder. Dat dienen ze. Doet de feestlieder het wetter freon hier, dat wien worden weer. Hij wist net wat het goed wij kwam, maar de feinden die het wetter opschept hienen wisten het al. Roep de feestlieder de breugeman en zei tegen hem, elke een zet eerst de beste wien op, en als de meesten goed fleurig binnen, de minder goede. Maar jou hebben de beste wien om nou te bewaren. Zat die Jezus zijn eerste teken te Kana in Galilea. Hij liet zijn glorie openlijk blikken, en toen leeuwden zijn leerlingen in hem. Daarna ging er del naar Kafarnaüm. Hij zelfs, zijn mem, zijn broeren en zijn leerlingen. Maar daar bleven ze maar een dag mannig. Doet het haast aan het Joodse Paasfeest weer, ging Jezus op naar Jeruzalem.
Daar trof in de timpel de lui aan die het kei en skiep en doen verhandelen en de jildwikselers die daar zitten. Die maken een zwiepen van een eindje touw en jagen ze alle keren uit de tempel wij. Maar de skiep en de kei en van de jildwikselers ragen er de muntstikken van de tafeltjes en smiert die om. Tjene douwe keaplju zei er, voet mij dat spul, meidje van mijn heite hoers geen merken. Het kwam zijn leerlingen in het zin dat er beschreven staat, het iveren van jouw hoes zal mij als een vuur vertarren. Maar toen spreken de Joden hem aan en zeiden tegen hem, wat teken kan jou u zien laten als bewijs dat jou dat dwaan mij? Jezus joeg haar te antwoord, brek deze tempel af, dan let ik hem in 3 dagen weer verrijzen. De Joden zeiden, 46 jaar lang is er door deze tempel bouwd, en jou zullen hem nou in 3 dagen weer verrijzen laten? Maar hij hield door de tempel van zijn lichaam. Doet er uit de deur opwekken weer, kwam het de leerlingen in het zin, dat er dat zijn heer. Toen leerden ze de schrift en het woord dat Jezus sprutsen heer. Wils er mij het Paasgefeest in Jeruzalem weer, begonnen heel wat mensen in hem te leeuwen, mij dat ze de tekens zagen die er deed. Maar Jezus van zijn kant betrouwde hem net aan harenta, omdat er ze alle keren terug zag. Net één hoefde hem wat over de mensen te vertellen. Hij wist zelfs wel wat er in de mensen ziet. Haadstik 3. Der wie onder de Farizeeërs een die Nikodémus heet, een voorman van de Joden. Die kwam op een nacht bij hem en zei tegen hem, Rabbi, wie weet dat jou van God komen binnen als leraar? Want net één kan de tekens doen die jou doggen, als God hem net bijsteert. Jezus joeg hem te antwoord, wis weer, ik zeg jou, een meisje moet opnij berne worden, oors kan er het rijk van God net zien. Nikodémus zei tegen hem, hoe kan een meisje opnij berne worden als er al op jaren is? Hij kan toch net voor de 2e keer tot zijn memmes kutte ingaan en benne worden? Jezus antwoordde, wis weer, ik zeg jou, een meisje moet uit wetter en geest benne worden, oors kan er net in het rijk van God komen. Wat uit de meisje benne is menselijk, en wat uit de geest benne is geestelijk. Het moet jou geen nijd doen, dat ik tegen jou zeg, je moet opnij benne worden. De wind waait dat er hinnen wil en jou jaren zien loert, maar jou weet net waar er wij komt en waar er hinnen gaat. Zo is het ek, maar elk die benne is uit de geest. Nikodémus vreeg daarop in, hoe kan dat nou? Jezus joeg hem te antwoord, jou bent een leraar van Israël en deze dingen begrijpen jou net? Wis weer, ik zeg jou, wie praten over dingen die wie weten, en wie getuigen van dingen die wie zien hebben, maar jemme nemen uw getuigenis net aan. Als ik het maar jemme over dingen van de aarde heb, leeuwen jemme mij net eens. Hoe zullen jemme mij dan leeuwen als ik het maar jemme over dingen van de hemel heb? Net één is omheeg gaan naar de hemel, behalve hij die uit de hemel welkomen is, de mensenzoon. Liek als Mozes de slangen in de woestine omheeg stutsen had, zo moet de mensenzoon ook omheeg stutsen worden. Daartoe zal elk die in hem leeuwt eeuwig libben hebben. Want zo wie God mij de vraat, dat er zijn eenling zoon joen had. Dat elk die in hem leeuwt, net omkomen, maar eeuwig libben hebben zo. God had om zijn zoon net naar de vraat gestuurd dat er het oordeel over die vraat uitspreken zou, maar dat die vraat troch hem behouden worden mocht. Die in hem leeuwt, wordt net veroordelen. Die net in hem leeuwt, is al veroordelen, omdat er net leeuwt had in de eenlingszoon van God. Dit is ommers het oordeel al, dat het licht in een vraat komen is en dat de mensen het juster lever hienen als het licht, want haar dieren wienen verkeerd. Want al wat kweer docht, had een aangrees van het licht,
en door net in het lucht komen, want oors komt uit wat er dien had. Maar die het goede docht, giet in het lucht steen. Dan docht blikken dat in zijn dieren God zelfs aan het werk geweest had. Na tijd reisden Jezus en zijn leerlingen uit Judeeske land in. Daar hadden er een skof mee harenta en doopte gewoon. Johannes wie ek aan het dopen in Enen, duin bij Salem, omdat daar gans wetter stie. Daar kwamen de lui dan bij hem en lieten haar dopen. Want Johannes wie doe nog net opsletten. De leerlingen van Johannes nou kregen wudden met een jood oer reinigingskwesties. Toen kwamen ze bij Johannes en zeiden tegen hem, Rabbi, de man die bij jou weer, aan de andere kant de Jordaan, dat jou een verklaring oer alleen hebben, die doopt nou richtig zelfs ek al, en de lui gaan alle jaren naar hem toe. Johannes joeg de antwoord, een mensje kan niet bereiken als het hem net uit de hemel doen wordt. Je kan zelfs getuigen dat ik zijn heb, ik ben de Messias net, maar ik ben voor hem uitstuurd. De man van de bruid, dat is de breugeman. De vriend van de breugeman, die op een hark stiert als er haast komt, is tierenblied als er het lood van de breugeman jet. Daarom ben ik nou ek, terug alles heen blied. Hij moet groter worden en ik lietser. Die uit de hemel komt, is heger als alle oorden. Die van de ierde is, jet bij de ierde en hij spreekt daar ek neffens. Die uit de hemel komt, is heger als alle oorden. Wat er schoon en jet had, der getuigt ervan. Maar zijn getuigenis wil net één aannemen. Die zijn getuigenis al aanneemt, had daarmee bezegelen dat God betrouwbaar is. Want hij die toch God uitstuurt is, spreekt Gods eigen woorden. Want die jouwt zijn geest net met de krappe haan. De Heit had de zoon lief en had hem alles in handen joen. Die in de zoon leeuwt, had eeuwig libben. Die net naar de zoon harkje wil, zal het libben net zijn. Gods grimme bloed op hem. Haadstik feroare. Der waard aan de fariseërs terugdien. Jezus makket en doopt meer leerlingen als Johannes. Jezus doopte zelfs net, maar zijn leerlingen dienen het. Doet de Heer dat vernaam, ging er uit Judea wij en reisde weer aan naar Galilea. Maar hij moest terug Samaria. Zadwaan de kamer bij een Samaritaanske stad, die Sychar heet, voet bij het stuk land dat Jacob zijn zoon Jozef joen hier. Daar wie de welle van Jacob ek. Omdat Jezus wurg weer van de reis, ging er Sabbat bij de welle zitten. Het wie een oer als tolve. Toen kwam er een vrouw uit Samaria om water te putten. Jezus zei tegen haar, jou mij wat drinken. Want zijn leerlingen wienen voortgaan naar de stad om eten te kopen. De Samaritaanske vrouw zei tegen hem, hoe kunnen jou dit een Jood binnen, mij, een Samaritaanske, om drinken vragen? Want Joden gaan net met Samaritanen om. Jezus joeg haar te antwoord, als jou wisten wat God jouwt, en wat het is die tegen jou zei, jou mij wat drinken, jou zoenen der hem om vragen hebben, en hij zou jou libbenwetter doen hebben. Ze zei tegen hem, Heer, jou have geen amer, en de zaad is ek nog diep. Waar krijg je jou dan dat libbenwetter wij? Jou staan toch net heger als uw stamvader Jacob, die dus de zaad joen had, en die er zelfs uit dronken had, met zijn zwannen en zijn vee? Jezus joeg haar te antwoord, elk die van dit wetter drinkt, zal weer dorst krijgen. Maar elk die van het wetter drinkt dat ik hem jaan zal in der eeuwigheid geen dorst weer krijgen. Nee, het wetter dat ik hem jaan zal een wetter welle worden, die in hem opwalet, om der eeuwig van te libben. De vrouw zei tegen hem, Heer, jou mij dat wetter, dat ik geen dorst weer krijg, en je net weer heen hoog om wetter te putten. Hij zei tegen haar, geen henne, roep je man, en kom hier dan weer. De vrouw joeg de antwoord, ik heb geen man. Toen zei Jezus tegen haar, mijn rucht en reden zijn jou, ik heb geen man.
5 maal je have jou mishaan, en dit jou nou have, is jou man net. Het is weer wat jou der zijn have. De vrouw zei tegen hem, Heer, ik zag wel dat jou een profeet binnen. U's verraden hienen haar eretjest op deze berg jere. En jemmes is het dat Jeruzalem het plak is, dat men God vereren moet. Jezus zei tegen haar, Leeuw mee vrouw, er komt een tijd dat jemme mijn heid net meer op deze berg jere vereren zullen en lieke men in Jeruzalem. Jemme vereren zonder te weten wat jemme vereren. Wie weten wat wie vereren, want het heil komt bij de Joden wij. Maar de tijd komt, en is er nou al, dat de wiere vereerders mijn heid in de geest en in wierheid vereren zullen. Want mijn heid is erop uit, zulke vereerders te vinden. God is geest, en die hem vereren, moet er dat doen in de geest en in wierheid. De vrouw zei tegen hem, ik weet dat de Messias komt, die ek Christus neemt wordt. Als die komt, zal er u alles aanzeggen. Jezus zei tegen haar, dat ben ik, die met jou praat. Op dat tijd kwamen zijn leerlingen eraan, die zeggen er niet bij op dat er mijn vrouw in Petear weer. Likwijls vregen het een hem, wat willen jou daarmee? Of, wat bepraat jou met haar? Toen liet de vrouw haar wetterkroek staan, roe naar de stad en zei tegen de lui, kom, zoch, er is een man die mij verteld had wat ik al die keer gedaan heb. Zou dat de Messias net wezen? Toen ronnen ze tot de stad uit naar hem toe. Onderwillens stienen de leerlingen daar bij hem op aan. Rabbi, neem wat eten. Maar hij zei tegen haar, ik heb wat te eten dat je me net kennen. De leerlingen zeiden tegen haar, had een hem dan soms eten gebracht? Jezus zei tegen haar, mijn eten is dat ik de wil doch van hem die mij stuurt had, en dat ik zijn werk volbreng. Ze zien je me net, het had nog 4 maanden aan, en dan komt de tijd van zichtjen. Nou dan, ik zeg je me, doch de eigen iepen, en skaag je de velden. Ze binnen wiet, riep om zichter te worden. Nou al bart de zichter leen en helle de vrucht bien war, om der eeuwig van te libben, dat de schidder en de zichter te gerre blied wezen maaien. Zadwaande komt het spreekwoord uit dat zegt, de ene schiddert en een oren helle de vrucht in. Ik heb je me uitstuurd om vruchten in te helden, dat je me net verwrotten hebben. Oren hebben wrotten en je me valt de vrucht van haar skreppen Samaritaanske. In die stad kwamen vrij wat Samaritanen derta in hem te leeuwen, door de verklaring van de vrouw. Hij had me verteld wat ik alle gedaan heb. Toen kwamen ze bij hem en vregen hem of er bij haar bloeien woe. En hij bleef daar 2 dagen. Nog volle meer begonnen te leeuwen om zijn verkondiging. En ze zeiden tegen de vrouw, we leeuwen net meer om wat jou zijn hebben. We hebben het nou om onszelf jet. En we weten dat deze man weer de redder van de wereld is. Doet die 2 dagen omwienen, gingen daar weer wij naar Galilea. Jezus had zelfs om het rust zijn, een profeet is in zijn heidland net in onschijn. Maar doet er in Galilea kwam, hellen de Galileërs hem in, omdat ze schoen hienen wat er alle keer in Jeruzalem op het feest dien hier, want zelfs hienen ze echt naar het feest daar west. Toen kwam er opnij in Kana, in Galilea, dat er van wetter wien makke hier. Nu wennen der in Kafarnaüm zo'n hofambtenaar van de koning, die zijn zoon lei ziek. Doet er jede dat Jezus weer uit Judea wij in Galilea komen weer, gang er naar hem toe. Hij vreeg hem om mij te komen en zijn zoon beter te maken, want die wie daar ziek. Maar Jezus zei tegen hem, je moet leeuwen alleen maar als je hem wondertekens zag. De koninklijke ambtenaar zei tegen hem, Heer, kom nou gauw, want oors is mijn ben al staan. Jezus zei tegen hem, geen waarom, jouw zoon is alweer beter. De man leeuwde wat Jezus in hem zei hier en gang weer om. Doet er nog onderwijs weer, kwamen zijn slaven hem in de midden met het boodschap, jouw zoon is weer beter.
en die vregen haar hoe let het west hier, doet er opknapt weer. Ze zeiden tegen hem, juster met je, om 1 uur gang de koorts hem aan. Toen werd het de Heit duidelijk dat op dezelfde tijd west hier, dat Jezus tegen hem zei, jouw zoon is weer beter. En hij kwam te leven met zijn hele huishouding. Dat weer dan het tweede teken dat Jezus die. Hij deed nadat uit Judea in Galilea komen weer.